De brandwachtkolom zet hem voor de tweede keer in voor Oekraïne. 2 jaar bracht de brandwacht benammen gwot, liek als sleepzakken. Maar dit keer gaat het om wat oors. We brengen er nou een brandweerauto in, een complete uitgevoerde brandweerauto met alles erop en eraan. Zelfs met pakken, helmen en lezen, dus het is helemaal compleet. Dus als er heen gaat, kunnen ze zo instappen en voortrijden. Veiligheidsregio Friesland stelt de brandwacht wijn beschikbaar om Oekraïne stiepje te bluwen. De veiligheidsregio die had deze beschikbaar gesteld. En daar had ze dan alles te kwaad. Dus Nederland zelf die stuurt er F-16 in. En nou, de veiligheidsregio hier die doet een brandweerauto. Je het mondiaal bezoeken natuurlijk is het ontzettend belangrijk op dit moment om te zeggen van de Oekraïne maar het wel door ruim blijven. En vooral van de hulpverlening. Het spul is daar al in stikken. Is het belangrijk dat ze goede spullen hebben. En onze auto die we wel aanschreeuwen, die kennen wij normaal verkopen. En in dit geval we stellen hem graag beschikbaar aan Oekraïne, dat er nog een tweede leven krijgt om het goede werk daar te doen. De planning is om vreemdemoorn de grens van Oekraïne te passeren. En of dat spannend is om een oorlogsgebied binnen te gaan, dat valt nevens op het hoofd Wotta. Nou, nee. Tenminste wat weet ik van jaren. Ik had dan contact met een stichting De Leeuw. En die man die woont zelf in Kiev. Daar is eigenlijk nog niks aan de hand. Ja, af en toe komen er wat drones doorheen, maar die willen door de luchtafweer daar eruit halen. Dus op zich valt het maar.